Welkom bij Water in Balans. We gaan met 2 poten in de klei laten zien, op een hele praktische manier, hoe we Nederland klaar gaan maken voor te veel water en te weinig water. Het is belangrijk omdat de risico's van regen natuurlijk eigenlijk nooit zo groot waren, maar met toename van extreme weersomstandigheden, waaronder ook regen, wordt dat risico echt aantoonbaar groter. Een evenement als dit is belangrijk omdat er niet één antwoord is op een vraag. En dan is het fijn als we ook inderdaad met verschillende specialisten kunnen sparren over de beste oplossing voor Defensie. Ik heb genoten van bijvoorbeeld een voorbeeld uit Rotterdam, hoe je water in de stad kan vasthouden onder een voetbalveldje. Waarmee je uiteindelijk in periodes van droogte dat water kan gebruiken om het groen in de stad, wat weer nodig is voor hittestress, om dat te gebruiken. Field Factors, die hebben een hele mooie oplossing als je het mij vraagt voor Managed Aquifer Recharge. Een groot probleem, aquifers die leeg raken en eigenlijk niet aangevuld worden, waar zij een hele elegante oplossing voor hebben, die ook nog eens stormwaterproblematiek aanpakt. Maar er was ook weer een nieuwe innovatie van Eikelkamp om juist in de grond een soort wand te maken waar je het zoete water vasthoudt voor het dorp voordat het direct de zee inspoelt. Water is een probleem dat raakt ons allemaal. Dus het feit dat deze mensen hier rondlopen en ook op zoek zijn naar antwoorden, ja, daar word ik dan toch wel weer door gesterkt. Ik zie dat er heel veel drive is bij iedereen hier om echt het juiste te doen. En dat er ook al zoveel kennis en mogelijkheden zijn. En dat geeft mij heel veel inspiratie. Het zou denk ik goed zijn om met een aantal projecten te gaan laten zien wat er echt werkelijk gedaan kan worden. In plaats van dat het op papier blijft. En te gaan aantonen dat de oplossingen er wel zijn. We moeten het gewoon gaan doen.